3 miljoen euro, maar dan heb je ook wat. Een bezoekerscentrum dat past in Nationaal Park de Maasduinen en is ingebed in een sluisbak. Eigenaar het Limburgs Landschap vond na lang zoeken de juiste architect en sprokkelde het benodigde geld bij elkaar. Uiteindelijk is, inclusief het speelbos en alle voorzieningen die hier zitten, bijna 3 miljoen geïnvesteerd. Nou, dat is geld dat het Limburgs Landschap natuurlijk helemaal niet heeft. Dus is er geld vanuit de provincie gekomen. Vanuit Europa is er heel veel geld deze kant uitgekomen. Prins Bernhard Cultuurfonds, allerlei fondsen en natuurlijk onze eigen achterban, Postcode Loterij. Het langgerekte natuurpark loopt van Afferde tot Wellerlooy. Het bezoekerscentrum ligt in het midden, in Wel bij het Reindersmeer. Opvallend de verschillende kleuren van het water voor en achter het centrum. En dat komt omdat de sluis eigenlijk precies de scheiding is tussen het Reindersmeer, waar heel veel gewoon grondwater in zit, en het water wat rechtstreeks met de Maas in verbinding staat. En dat is veel voedselrijker en heeft daarom een totaal verschillende kleur. Maar mensen vragen ons dat ook. Zitten ze op het terras, zien ze knalgroen, blauwgroen water en hier Maaswater. Hoe komt dat? Nou, daardoor komt dat. De Maasduinen heeft het tot nu zonder bezoekerscentrum moeten doen. En dat terwijl het gebied al jaren vele natuurliefhebbers trekt, ook vanuit Duitsland. Ze lijken tevreden met het nieuwe gebouw. Echt prachtig. Waarom? Nou, dat is mooi aangelegd, mooie natuur, goede service. Wat willen we nog meer? Ja, weil es einfach sehr gelungen ist. Und das Besucherzentrum ist ja die Krönung eigentlich. In het centrum zien de bezoekers wat het natuurpark te bieden heeft. Op verschillende manieren wordt er informatie gegeven. Het blijft er niet bij lezen, er kan geroken en geaaid worden. Als je het nou graag wilt weten, dan hebben we er ook een lijstje bij zitten waar uiteindelijk alle soorten op staan. Het centrum is zo duurzaam mogelijk gebouwd. Zo zijn de gebruikte materialen recyclebaar en geeft het begroeide dak een zeer goede isolatie. En overal worden bezoekers geïnformeerd, zelfs op de wc's. Het is meer eigenlijk om een bewustwording te krijgen dan om hier alle kennis op te doen, want dat kun je maar beter buiten doen.